wat straalt deze zeehond een rust uit. Dat is genieten. Hé, hey, een tureluur. In winterkleed. Moet je die vorm zien. Echt een torpedo. Dodaars blijven schuw, die zitten ver weg. Lekker stappensmaat. Heerlijke wandeling gehad. Lekker geslapen. Was gezellig met kennis. Onderweg. Dat is weer super bijzonder in stappensmaat. Een rat gezien, die kwam gewoon uit je tas eten. Ja, tuurlijk. Alhoewel. Ja, van hier lijkt hij toch wel dichtbij. We zijn niet bang hier. We varen hier langs dwars in de weg. Het is windje 2-3 zuid. We kunnen zo doorvaren naar Scharredijken. Had ik gisteren moeten hebben natuurlijk. Maar zo is dat niet altijd. Ik zie wel alsmaar geen wolken boven de zee. Maar boven de Grevelingen is wel alsmaar wolken. Dat is al een paar uur zo. Dus dat verandert denk ik niet. Het was toch weer genieten. Jammer dat Tineke natuurlijk niet bij was. De boot glijdt heel rustig over het water. Zonder scheef te gaan. Het is totaal niet vlagerig. De bladpoot randwans bleef van coniferen. Super leuk die zeehonden. Een tureluur, ook grappig. Als je het weet, zie je de zeehonden op de stenen liggen. Heel rustig vaar ik terug naar huis. Het is zulk lekker weer. Wat een rust. We zijn bijna bij Scharredijken. Dat is wel fijn. Zeiltjes zijn nou gelucht. Vinden ze ook fijn. Heb ik geen last van vliegen meer. Ik heb twee keer een vlieg binnen gehad. En omdat het binnen warmer is, worden ze in één keer enthousiast. Dan krijg je een beetje gekke vliegende vliegen. Ze vliegen gewoon tegen jou. Of in je gezicht. Dat is niet zo lekker. Maar je hebt ze snel gevangen. Want... zijn toch een beetje verslagen. Nou, daar was de Grevelingen weer. Trek langzaam open. Nou, als ik in de haven lig, kan nog even extra het zonnetje erop komen. Kijk, hier is de marina aan het duiken. Er ligt voor Scharredijk, is een diepe put, 40 meter. Twee honden even boven, ademhalen. Gaan ze weer naar beneden. Januari, hè?